Ah, voordat ik begin, ik heb nog een paar mods, een paar dingen aangepast. Ik heb een deftige spiegel geïnstalleerd. Ik heb dingetjes voor op mijn brug te zetten. En ja, ik heb hier ook van die valdoppen, maar ik weet eigenlijk niet of dat... Ik ben eigenlijk niet zeker. Ik denk niet dat ik dat op mijn vorige fiets had. Ik ben niet zeker dat dat echt veel nut heeft. Want uiteindelijk, als je fiets valt, valt op dat tipt over, denk ik. Ik denk niet dat dat veel op de grond komt. De quadlock erop gezet. Dat past er wel goed. Ik kan nog aan mijn sleutel en zoals dat daar steekt. Het zit ook niet weg voor mijn display. Dat is nog gewoon met de vibratie. Ik heb voor de zekerheid toch maar zo'n vibratiedamper gepakt. Oké, ik heb echt net letterlijk een spiegelbeeld in dat spiegelje mijn camera gereset. Want dat was precies toch niet aan het filmen. Nu moet ik gewoon voorzichtig zijn dat ik mijn bloemen niet verlies. Ja, ik heb ze nog mee. Sorry mama, als die bloemen een beetje... Nee, het is in orde, denk ik. Mijn PostNL-punt is juist weggebracht. En nu is mijn tas voor het eerst leeg. Allee, praktisch leeg. Ik ga sowieso die DP-killers, ik ga ze niet nog een keer proberen van erin passen, maar ik ga ze sowieso moeten insteken, want als ik langer rij, vind ik het toch te luid. Het dreunt toch zo... Ja, het dreunt... Mijn... Het is een kerstman. Het dreunt een beetje te veel. Ik had dat met die... Nee, wat was dat? Arrows. Op de street triple met de arrows had ik dat ook. Dat als je gewoon een heel kort ritje doet, ça va, maar als je zo constante snelheden rijdt, begint dat te dreunen en is dat vervelend. En dat is wat ik hier ook dus ervaar. Dus we gaan er binnenkort terug in. Ach, ik moest hier af.